Jeugdorkest en B-Basic onder leiding van dirigent Theo Blauer. Aan alles komt een eind. Dit was de show, het Friese paard all over the world. 130 jaar KFPS. Dames en heren, voordat u de hal gaat verlaten, wil ik u vragen toch nog even te blijven staan op uw plaatsen, zodat haar majesteit, de koningin, eerst de loge kan verlaten. Majesteit, uw komst naar hier gaf een extra dimensie aan het jubileum.